for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, nana Sasa Bhaijo Kromo we wato. Wala mala. En nieuws Sranan San E Psa karif ko Arki en Luku de prenspari tori San E Psa en mama Sranan. We baro di not go mit zuid, oost go mit west. Wins podef mama Sranan. We karifi kons don Arki de tori. En mis don jaso anga wa young wang. Barawi kashka ini. Bari grantangi masra Gambo dat igimti de bakare to fukuin a programma. Natuurlijk me bar ala de Sranamang in Sranang was shit manting. En ook daarbuiten in Europa of ook Amerika, de diaspora gemeenschap, maar ook Caribisch gebied, weet je, Aruba, Curaçao, Bonaire, de Sranamang dat betu. Me baru was shit odi vanuit de plek jaso en tide me de anga masra Gambo in a programma. Luku sande. Ja, Ja. Torim taki. We nana Sasa Bhaijo Kromo we wato en de young one ook tuara want dat programma die zijn of de bigi one wap de young one. Den die one pot de edeka one voor volk San E Psa. Je verstaan. Arki man luku man, arki vrouw luku vrouw. Dat je shitaki a train en move. En wansani sami wan taki sorgu taki no teki step na terrein want if you kan go ondara wila. Dus im gos doi na terrein fu go mee. Want if you no go mee, je trouwen las watara fisi. Je verstaan. Want de ontwikkeling San E Psa dat je shi taki step by step de sane go. Maar wan San E Psa EMF, brawi kashi no kan vertermilek jong wang samsa EMF. Klopt, Masara Gambo. Luku, lek fa isabi, mi e vola ha economy op de voet. Mooi zo. Isabi, want dat belangrijk, lek jongen voor akondre. Dat je moet weten, San E Psa in akondre. Vooral in het bijzonder sa presidenten doet. Juist. Misschien dat een bepaalde periode, eind november, Ja. mevrouw Gracia voor EMF, BDJ in Sranan, Ja. voor doen eigenlijk een audit. Ja. Audit is niets anders dan dat mij kon doen. Wan controle. Controle van Poluku vasa ne waka fu stel bij of zo. Precies. Mhm. Dat van waka, de sansa we doen, zou spreken af tap papira, of hij wakabong of ane wakabong. Ja. Weet je, en de man bevinding soort positief. Ja. En dus de matagio Suriname is granted daarvoor. Maar tegelijkertijd willen wij dus het programma zou dus de komende periode ook niet eindigen. Ja. Dus er is genoeg ruimte voor ons voor Gopchi Somorofara. Wakti. Dus dan, wan tranche de in het geschiet ete. Zo'n $63 miljoen. Ja, de ete. Voor je pogo met 2025. Precies. Mooi zo. Dus, maar amin en het moro belangrijk zijn dat je al nu gauw ziet ook dat jong internationaal. De maar prijs Sranang ba, hè? Dat Fa je bedoelt de mijn prijs erna. Luku Suriname Taka wan mooi kondere of na. No. Met prijs me bedoel dat. Kom ik go even terug. Is dat meestal mina wang go terug masaragambo. Mama go terug. Neem luku pe stoti futu Precies. toch. You know. Uno forget it tak wan bepaalde regering bede. Peda man be go IMF line aan, maar de man lowe. Ja. Weet je? Waardoor de man tak no. En die utek abra was het voor ons heel moeilijk om weer met hun aan tafel te gaan zitten. Ja. Want er is maar enige organisatie in Angorantapu waar jij als land kan gaan aankloppen voor Purius Kondre uit de financiën. En dat is IMF. So, maar jere no. Archie, me kooi na torfi. Itaka tori valk mooi. Want dat schuld voor bij bigi na 4 punt zoveel miljard dollar. Klopt. En ano na wan controle na money. No. Na geldschieter. Zo je kan schenken. Internationale geldschieters. Klopt. Isabi toch. En de man na business, de man doet aan money. Klopt. Dus if je nog ga IMF. Voor IMF hoorbokje. Voor Safa Pesi. Ja. Isabi toch. Dat de geldschieter kan kotek san vija. Precies. Dus dat ben de aminpunt. En de mijn karen aan mooi woord. Je moest een recovery plan doen. En daarmee is eigenlijk regering direct aan de slag gegaan. Dus wat herstel. Precies. Je moet met heel veel organisaties of instellingen
waar Suriname geld in het verleden heeft Maar verdiend. even, Focus doon, nga de maar voor taki bakati. So, maar me kon even ertussen bakken, Barawikas. Want nana, fluister met taki. A jonkman is deze. Ano man, volg en afasi. Dus in Borke Komora grond. No, met nanga recovery me bedoel, kijk, je neemt laat mij grof zeggen, je neemt een kapotte land over, dan moet je nu gaan kijken wat zijn je kosten en baten. Is dat beter? Ja. Wat verdien je en wat geef je uit? Ja toch? Dus zij worden Precies, en wat zijn je leningen? Ja. Dat speelt hier mee. En wat er zich heeft plaatsgevonden, de leningen waren zo hoog en drukte heel zwaar op de budget van de overheid. Simpelweg. En dan wat ik sukutumsi voor sani rondom atori. Ja. Weet je? En dan moet je dus dan een traject uitzetten om dus alles weer step by step, rustig voor rustig. Want het neemt heel veel tijd. Je moet mensen met organisatie en noem maar op gaan zitten, onderhandelen. Telek, je ziet dat, wat traject ik kongba. En dan ga je automatisch zien van, de economie gaat herstellen. En daar waarom ik dat nu ook zeg, internationaal is er al bekendgemaakt. Kredietratingsbureau dat mij kan zeggen toets je, maar dat Suriname moppen uit dat default no. Maar me kon, blauw even. Want bij jouw opinie me ook dat terasi. Tak a boy, a jonkman jase, tak wa losani mam ne verstaan ala desani. Dus de mijn actie, tak me ki borgen komt chin so jide. Dus ik stel je voor tak no, anga bij jou tak if bij jou kan verstaan. Luku, mag je een simpel voorbeeld. Je hebt een perceel gekocht, je wil een huis bouwen. Ja toch? Je wil bouwen also. Dat im gona bangi voor te kwa lening. Ja toch? Is je salaris toerekend? Ja toch? If alasan wakaboom volgens compliance voor een bank, de mij kan compliance want dat de procedure. Ja toch? If alasan wakaboom, dan krijg je dus een lening toegekend. Maar je moet wel een paar dingen doen. Je moet een bouwtekening hebben, goedgekeurd door OW. Alle soorten rattenplannen. Je moet een perceelkaart hebben vanuit glis en noem maar op. Dat er geen lening is op het grond. Alle soorten zaken. Doe je dat alles, dan krijg je lening van de bank. Nu komt het. Krijg je lening, maar je gebruikt het voor privédoeleinden. En in de bouw je also. Dan heb je een probleem. Dus in feite, met me verstaan sani want dan. Sandawan say om shak, Luku mi scherp en mi opiche om shak. Asane go orom taki, lek faiji a jersey fu tiga banyi go lenu money en so. So serefi di gran lanti, so buso a regering disi tak ega IMF, da IMF konanga want to regels tak jere no lek fai taki an of go scattera money, isabito. Dan IMF vindt dat dem schaf a subsidie af, im doet disi, im doet dati, en naast dati, dat je kon in nangai sociaal, voor je hebt des maar de tijd den bere. Nadat je bedoelt toch? Letterlijk nadat me bedoel, mas. Mooi zo. En Luku, daarom me probeer voor dat je ook toe, alla Sranama liever in. En me dat je bradkantief mi mopo, alla Sranama. Ja. Vanaf masa di na landbouw, dapat zij rea taxi, zij doa bouwroko, zij roko tapa haven, zij roko iwa bakkerij, zij a zuster, sasrefi, di na academisch ziekenhuis. Hij mek en moeite. Ja. Weet je, al liever in bijdrage voor zorg ervoor dat de economie herstelt zo snel als mogelijk. Ja. Mijn punt is nu om hoor makandra spang, weet je, en we zien dat als een elolo. En Suriname is nu al uit de default rating, dat zegt al genoeg. Dus wakti. Dus dat want taki, asan say taki, dat want taki, uno demoro na principe de matak. No, go do saka nga de mandi. Masra Gambo, we hebben al 4 maanden importdekking. Weet u wat dat wil zeggen? Dus formula nga, me bedoel taki, if we want sentek sani, da afaluta de, tapai afaluta def sentek de sani. Precies. Luku minawango dikisani Masra Gambo, ma isa fami dekba mo taksani, man lobe of ano lobe, Ja. samus taki. Tramang go na IMF, Ja. go take leaning. To? Ja. Dama do bonbon deal na nga IMF, no span wo recover a economy. Ja. Sa dama do na nga dala, dama go char ardapal na nga eyo. Juist. Ya to? Trama bidya sir bungkop dala. Dama bonke pa mark. Ja. Na via een bepaalde cambio. Dat samus taki. Ja. Weet je? En nu, if you take one money
voor recover en voor charing kom naar Parijs, dan moet je het gebruiken waarvoor je het hebt aangevraagd. Ja. Ga het niet gebruiken in een consumptiever, want dat inhoud lost niks op. Nee, En dat heeft gemaakt- maar dat de elkaar populistisch beleid, dus dat volk moest lobbyen, maar volk nee kafes. Mag je een voorbeeld? Luku, dat is mijn opinie. Misschien kom je dat je voorzichtig kan dit maar abon trabeeld vind, maar mi abon heer trabeeld. Mag je een simpel voorbeeld? Alle ziekenhuizen in Suriname, als ik het goed heb, worden nog steeds door de staat gesubsidieerd. Ja. Ik weet dat het misschien een non-profit organisatie is, ze mogen geen profitable maken, dus ze mogen geen winsten maken. Maar ik zeg ook één ding. Een ziekenhuis moet je als een bedrijf zien. Ja. Je kan ze niet alledol blijven subsidiëren. Als Surinamer moet je in staat zijn om je geld te kunnen verdienen. Of je goroko in een statale bedrijf, of je goroko naar land, of je doet je eigen ondernemer. Dat maakt niet uit. Maar je moet eigenlijk in staat zijn om je verzekering zelf te kunnen betalen. Mag je een simpel voorbeeld? Vaak, bepaalde, like me, Europa en noem maar op, we zien dat niet. Als jij geen goede verzekering hebt, Ja. dat is het eerste wat je moet regelen in je land. Dat te wansan met je want Sa E Psa, amoni dat die via verzekeringsmaatschappij gaat dus dan naar het ziekenhuis. En daarmee moeten dus de lonen betaald worden. Yes. Niet de staat moet betalen. Nee. Waar nodig kan ik apparatuur, fondsen die ook Ja, toe, ja. via ambassade, noem maar op. Dan breng je ze wel binnen. Dat is weer iets anders. Maar probeer tenminste lonen toch operationeel goed draaiend te houden in het ziekenhuis. Voor die lonen schrijf je. Nee, maar Dan zorg je ervoor dat de staat Suriname dus dan een goed beleid kan gaan voeren. ja, maar het is een probleem taki de man bego so far taki a populistisch beleid abe jerstak asan bego maar no ga bego asan bego tak na dicholo tapolo en een probleem dat mau Arki wan poku. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Half the story has never been told. So, dat doet taka torif IMF go utake kon mi denk taka lasman na Sasa Bhaijo Kromo we wato do verstaan a tori sot si a kondre di se koerse go. Isabi en safri we krenk moto uit a goli. Sobuso a rafijn. We krenk moto safri fkata pa berm en hoe de bezig. En trama e langa anuji tarawan varen konsuma de moral lok te hara tarawan kom mee. Je verstaan. En dat we shi taki a regering die si taki da moji baka. Moji terug. Moji soube tayu bere da moju baka fu serf kan firip chilekti mekip chilekti koi nasani. Dat de man kar wan soort instantie wan sansa de man kar food basket. Taka nga mi over a door dat. Luku, Master Gambo, food basket aan of no, hè? Het is al langer dan een jaar. Ja, Langer dan een jaar de man actief ba. Maar er waren wel kinderziektes bij de Nasani. Dus Waardoor alasan ja, precies. Kijk, anything dat je beetje doet, je moet rekening dat je kinderziektes zal hebben. Ja. En je moet ze allemaal gaan wegwerken. Isabi to. Mag je een concrete voorbeeld is dat food basket Apura. Eerste was Veerplein. Sorry, Ja. Veerplein. Dat bij de Mastar, dat loopt ook al. Apura de Mango, deels ook toe. Achoni ook toe. Ja. Dus verre districten proberen voor promoten zoveel als mogelijk. Dat een basislevensbehoefte naar de man dat de groep dat die doelgroep dat die bereikt eerder.
Begrijp je? Want wat met jou zeggen voor vanuit Apura waren er dus zoveel klachten dat jouw levensmiddelen waren zo schaai in prijs dat de man op de man bij de sandabe. Juist. En de ondernemers komen together, president de man koos don kotaki. En we hebben dus dan 2 bedrijven die zijn gaan joint venture. Die zijn weer man go roko samen ook. Ja. Voor zorgen ervoor dat de sandabe kon opgaan. Dus dat want dat de tumandisi is een teki. Ja. En de tumand zijn teki dat hij go direct naar een voetbasket. Dus even met kong. Want na nanga Sasa anga Bhaijo Kromo moest verstaan se E Psa eigenlijk. Voor zorgen dat je kan bij asani dan a regering nanga den tubiji ondernemer die is zijn tek desani dat de man is lawan losschakel abra want amadim go lever na winkri amadim go do disi dat a product e komoro diri dan winkri man etek doefen bij a wens dus a sandat taki dus a foodbasket eigenlijk na wan yepi die na Sasa Bhaijo Kromo dat de kan bij den product of de sansa de ala de van oudu dat de kan bij den op een redelijke prijs. Want in begrijp dat serve van voetbasket de in een sociaal vangnet. Je verstaan, want je is wampje libi, wampje 1800 kolu zwakke huishoudens na ala de san dat dat is maar dat die kan dongo gwe dape. Tak de go bij de sani. En apropos ete wantorde. Want de man sara maka purukba, de man ni keri purukba, de man daar komen wijnen. Dus a de traditie te volk. De Jimmy tori. Nou, Luku, lek van itak je mas Gambo. Itak dat de man probeer voor eigenlijk de ketens sadine, toch? Ja. Dus handelaren en zo. Ja. Simpelweg de man probeer voor de man kare mooi wat supply chain toch. De man probeer voor broken contact. Direct van handelaar direct naar consumer. Ja. Dus dan nou man daartussen make je money. Eigenlijk, en dat ik naar broederloos zo aan make de man dat. Dat is niet de bedoeling. Maar voor nu als je zo ziet, is de beste optie om dat nu te doen. Omdat sana sani, ja boom voor de PG importeur. Taka san lek fasan de mek nana Sasa Bhaijo begrepen sani. Ja boom voor PG importeur de is een texani. Mama, amana wan toeleveringsbedrijf. Amana wan bedrijf sanka lever desani. Dus dan men go juru wan teramanka in seta ko lever Jimmy. Ko chargo so. Dan man dat ook een kote money, oli disi dati, ala de san dati, da producte komoro di. Want de president besen karde man, taku kost data frangami. Want we tek van volk, maar volk wan fu baka. Da ja volk baka. Maar want toef de man noji opoyesi. Want to G opoyesi en nanga den di G opoyesi anga dat a regering die se go in se fu sorgu taki a volk a people fu ser nang kafen yusan ipchi moro bunko. Ano no ap 9 item mas Gambo, maar het wordt uitgebreid tot 20 items. No me ga. Ja, met you. Dus kijk, mi en je gaat project ja toe, lex Sranan, omdat mi sabi dat niet iedereen het zo geweldig is. Dat geef ik ook toe. Ja. Maar dit is na sociaal vang, letterlijk van je tak. Ja. Dus wat je hebt genoemd, geef nu terug en president takken toe, als hij moest gaan afvallen. Ja. Ja? Mi ap ete wansa mas Gambo. Fawaka. Messi de sane free soms al look to say. Isabi? Chamsa, de opolanye, de play. Ja man. Dat loka van tori etagi. Laat me go dat me fear me trots man. Ja. Me no le, me Say fear she. me trots. Mi shifa 3 kisi fu Sranan knap tapa airport e live passenger. Egwe. Dahil berikan tak yung Sranan, mama Sranan. Mas mabebarta kubem serden santo. Komite iwasan ni mas Gambo. Im abdek ati. Dek atim abi. Dekata nga diriyay. Ha? Mar imus ab afotrofa fala. Ja. Ja? In het begin, de matakin fu make a bedrijf dat opbouw, ben je een biggie probleem. Want je moest nog de juiste mensen kunnen vinden. Juist. En de man sap de man atigi a bedrijf. Ja. En die kasi tak ja, a leuk unu, tak SLM ap noe egi 3 kisi. En sinds een week terug, 1,5 week terug, dan
een regionale route. Dus dat ons Corsoa, Aruba, Precies. Guyana, la de pres dat we go Caribisch gebied. voorbeeld. Want de ondernemers, de man bel me uit Curaçao. Ja. De man tegen me wie cash. Ja, Reno, mijn eerste lading kom naar kerstbrood. Ik dacht, hè? Fa? Ama taka kisi freak, maar toch? Ja, dat Maar taka vraag, kom orobun kopu. Je Joko. Betegi masra Gambo. Dus dat want dat product moest komen op een kop. Precies. Zo zie je hoe wij ook onze diaspora mensen die daar zijn, Ja. ook een handje mee helpen. Ja, dus dat de man kan... En dat wij zorgen ervoor ook dat de carriers ervoor make money. Juist. Daarom, Masra Gambo, ik moet tegen... En dit brief me, even me kies, want er een microfoon, want er een presito. Ja. Mo rampaneer, bepaalde maar. No forget it. De Ja. kisi fos 2020 voor Soetek Abra. Ja. Allemaal bij de tap slot en grendel tap de airport in Amerika. Ano tap de... In woestijn. Trouwens, door de tegen woestijn. Tegen woestijn, de man bij pot De deng. man pot deng. En vandaag de dag mogen we... Kom je takken, brat, kan die voor mag takken. Ja. Tak Sranan mama Sranan, alla Sranan mam de trots. Tak we abi igi carrier. Ja, Ja, toch? maar dat na bribim abini serefi. Precies. Dat hij kan doen. En like Chimang. Voor een nation met tegen alla de mensen liever in bijdrage die a carrier voor open. Respectie, petje af en ga gewoon zo door. Zorg ervoor dat we morgen misschien een vierde vlucht en een nieuwe route ontwikkelen en een vierde vliegtuig kan Zo, inzetten. maar actie jongens aan het. Maar dat van president Funega Doro. Dat hij teka herplane wang. Masra Gambo. Je maar tori, mi wasap vast aan dat ego. Alama sabi. Mr. President, maar me tegen wasani. Nooit en never ama no do asandati. En Ja. mi sapside met takken. Je moet het gevoel hebben. En je aba je futak met charwa herplane naar een friend en families go. Dan moet je goed gek zijn. Nee. Sorry als ik gebruik dat woord. Ja, nee, Maar me tegen wasani. Zijde in het verleden was mijn charter was herplane. Omdat hij niet via Europa zou kunnen gaan. Dat moet men zeggen. Ze Ja. moeten geen... De man om contact lauw sani. Dat true, maar je just. Maar president meer free. Europa, Amerika, Gogope, Amawani. Libif dat hij tamai free. Ben kan go na plane go se kama anu. Tuurlijk. Wat jij allemaal de gewoon. Ama net ik business. Ama vind cheap business class. Ja, ja, En heb je dat ja. privilege dat moest de Ja. president. Maar toch ik kan Maar, boren ja, se ja. kama. Ik kan sekwa anu na. Tamai So sa tough. go stom. Ja. Isabi So to. tough. Trawa nooit ino be mang. If there. Im deur van tamay ko nga herkisi na nga friend and family. So mayere jaso. Imalie takasani fawe tak famay gadorosi. Sha, leg de jongen uit. Want me jere Luku. smatap, wakti me kom me jere jongen tapu starati en leg uit. Ja, ibri jura president die se gwe. Dana disi. Verteer de tjus of asani. Mo probeer voor takin strana tongo me ku begrijp me. Boom. A wereld globaliseer, maar dat na één. Dat want ik had er one grond tap. Door een wanggrond aan. Ja. Twee. De man karing in juridisch termen binnen en buiten vertegenwoordig. Ja. If a grondtape luku Sranan, Ja. dat de man luku wamang. Suma na a eerste man en dat na president. En nanga maatum deel. Dus wie gaat Suriname buiten dragen? Na president. Na een president. Omdat Wie moet amang dat in een positie? Ja. No vergeet die ook toe dat lek van een bedrijf, of kom ik een simpel voorbeeld. Ziekenhuis academisch. Ja. Toch? Maar probeer hoe leg je het vanuit dat punt dat hij. A directeur sa de dape is binnen en buiten vertegenwoordig Ja. voor een academisch ziekenhuis. Dus if we sam sa dape, In en buitenrechten. precies de asma of a heer dat sa de directeur dape de verantwoord toe. Ja. If we sam sa in Sranan nou vanuit buitenwereld bekeken, is de Suriname de president voor verantwoordelijk. En if de man Karaman komt van meneer, we moeten aan tafel zitten, want er zijn centjes hier om te verdienen door middel van dit. Of je land komt in problemen, je moet dit in orde hebben. Of er komt nu een crisis op gang, je moet dit voorbereiden, like COVID, noem maar voorbeeld. Ja, ja. Da, suma de maukari, minangayu, Nee toch? suma de maukari. De masa da strati dape, Nee, na sa e bar o president. mensan giaman, Na de president. maukara president. So malasta gwa president. Sago do. Da mangwa kopa akta 20. No, Masra Gambo, Luku.
Leksonet mi takito. Sranan globaliseerbaar. En dan, je ziet dat Suriname 98% nog groen is. Jo, de president Kosonoto. En hij heeft harde taal gebruikt. Klopt. Dat want taki keihard aan tegen de man taki unde pora grond tapu. Ja? Dan nou wat de goede kondere. Maar lek foko overeen dan om kon het ben asani fuji de carbon kondere aan money voor de man dek de schade. Want jere jaso na we zorgen taki den biji bon napu de gewassen napu. Het zorgen voor zuurstof. Klopt. A gezond libi dat je blo. Ide ka zomaar de mic mota fara konder konja tak de man go na busi. Na chief a verlengde mic of verlengde libi. Ja. Klopt, Mas Ragamba. Luku, kop 28 was heel belangrijk. Abe dit toemsi belangrijk gisrana. Namelijk dat we eigenlijk carbon credit fonds. Alla de kontre de man kon fonds mekik bano. Dus wie leksrana man genoeg roko. En brief me binnen de kortste tijd. Sasa me volg binnen de kortste tijd. De carbon credit dat de cash dala obi de konasrana. So, maar dat wan taki. Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato wala mala en de jongwang. Dom sorgu takung go kustera tordisi. Dus ta money dat ook kon. Anot goda me taken baka ano magda start tapuku de mongot na pangawan sakanga dala. No. Fugo teki. Amon dat ook kon ontwikkel you. Voor zorgen dat je konder kafesi en voor behoeden. Dus dat want dat je zelf moest ego doe je eji sani. Me bedoel om me vrok te boya tapuan jari. Alla de sante je piara. Ja, klopt. Luku, daarom a bosbeleid moest kon ook toe Mas Ragamba. Luku, aan het actief na money ook toe dan we gebruiken bijvoorbeeld. Maar je zou het ook niet kunnen gebruiken direct in consumptieveer. Maar je zou het geld gebruiken om ervoor te zorgen dat busi pedemang bijvoorbeeld met kotboom, weer nieuwe bomen geplant worden. Dus a bosbeleid moest ko ook toe. Aan het demau jiu. Nee. Dan yo do sa yo wani. Nee. Aan roko so toe. Dus asano goso tak de busis koto ap moro Precies. woroko. Ano fluku retributie No. wang. Precies. Dus dat... Na de Sani, er moet dus nu een beleid. Er is al een beleid, maar het moet nog een beetje verscherpt worden en wetten moeten goed gemaakt worden. Dus zorg ervoor dat, want you e beloofde maar ook toe dat mina along voor grondtapu. Ja. Dus you moest mantana you woord toe. Juist. Dus sabi, ano tak ti de tamara konf komitake na bakawatu yari dat je tak de no 93% groen en blijkbaar na 10 jaar zijn wij 80% groen. Ano kang. Dano kang, want Nee. me give you money dat you tak you na long van contra. Je verdient was natuurlijk na Ja. etapu toe. Ja. Maar je zorg ervoor dat zij ko timprani toe. In brand Dus baka. bijvoorbeeld no de 93 dat is om bier ook met de richting van 95 98 So, bakka. dus asan mo se goro. Precies. Verstaan. En dat ding is geven en nemen. Juist, dus je teka udu je bouw oso. Want kan de soms me praktische tak udu no demoro. Fu bouw oso. Nee, je teka udu. Maar ondertussen je pran wan trabon en presi baka. Ja. Dus dat theedoro baka. Dat je, dus asan in een ongoing proces. Ja. Nou Ja. een cyclus. Ja, je begrijpt. Dus atordisi, prenspari, a belangrijk tumsi furu voor a president tak jere no. Dan meneer goara, minogo, nee. Im go jiu mening en a tak wan prenspar tori. Aman tak u de drie konder no mo in goron tapu. Di taranga so. Dus dan mem dat if you make me statement from teju tak jere no. So abi mus ji u jeng uno kanga no wan beni. Esana sani. Precies. Hey, maar daarom net die actie niet zei. De amai go in het buitenland. Ja. Kijk, if je doet zaak naar Sranan op internationaal niveau, land tot land of grote organisaties, dan kennen ze, wie is daar? Sumana amang sa edraya kondre, sumana amang sa haar alini na nga volk. Yung go take you verantwoordelijkheid. En misabi in het verleden, was Gambo, trama long ve verantwoord toe. So, ma undisi na programa, Sranan San E Psa, unelon you verantwoord toe, want jere no, sabi want meneer tijd doro, en te meneer tijd kong, dat want taki ekotek en verantwoord toe. Ja. Je verstaan, dan sap wan sani, Sranan mang, Sranan uma, jong wang, biji wang, sap wan san taki,
nanga aangegeven die si saweshi voor we brokator konje agorong dat im sabitaki yung ko potjes kouru tu onder a worko yung kon do you best tamara teo teji you gramchis dat ap historie come back come face de man tegi gramchis tak ai miserefi serna bedenu an dipolo ma tok mi lever wan bijdrage en ik kan nakatapi bosu tak migram pa migram ma liever wan bijdrage. Dus als aan no demoro, dat we het napa sei of tapuku, eskop futu, of we play puzzelinu anu, isabi tok, dat une do noti, jabif go duan sani. Alek va carbon tori die se taki sobu so behoud fu a regen woud fu dan ook toe jong sorgu taki jare groen. Die verstang sobu so sa mi masar Gambo etaki, na trusiani na grong. Paranuansani, benut elke vierkante meter op je perceel. De katak ai mina wa jaja sarna uma. Mina wa jaja sarna man, want de meki serf economisch weerbaar. Want me bedoel tak da kandena, wan pis sout meti die los toe. De abwam chimoni de ka bay wan pis sout meti, ma bita wiri, aguma wiri, a amsoy, data pi jari. A supu wiri, data pi jari. Dus dat nou een soort de mekare korting. Dan nou een korte ja bide ka doen, want terasan na nga moni. Daarom ik weet dat de mek is er economisch weerbaar. Dus uchago doro en ete wa lazy met tak na nga desma. Alla den districti para wang mineyere a movement na nga landbouw, want na dat be sorgo nu fosi. Dus u biji seku serf baka meku sani, want alla de districte beaucoup succes e gwe na nga landbouw. Je verstand dus unde parama u opot napu u truswanu na grong en minen na mazar deng di Gambo. Ja, like vrouw sabi, wanneer tijd door ook ba, brana wij zullen nu ook afsluiten. Maar udina mong December, Ja. masara Gambo. Dus misabi de man de Sranama of tenminste bitu, nee lukapot mo niet zo echt. Maar het is wel belangrijk tak lukapot mo. Ja, bijvoorbeeld budgeteer. Precies. Belangrijk, zorg ervoor dat je geniet natuurlijk. Het is december, maar heel voorzichtig, vooral in het verkeer. Ik vind dat na meest belangrijk. Nogo, vooral de jongen, maar ook de oudjes. Nee, maar LMT tapas straat, relo fasi. Voorzichtig. Zorg ervoor dat we een geweldige jaarafsluiting zullen hebben. En van Jaso uit me baruang. Grand tangita kute voor jera programma voor minanga masra Gambo. Dis na Fikash 2.0. Ja, en me wap chisani fuge bij sabuan santak a chenchi e kong. Ay, kom.